vorig jaar, zoals de zomerafferent bij Joshua Houwelingen, hebben we er net tweede zien worden in haar nieuwe leeftijdscategorie. Maar Monique de Haat aan de leiding, in baan 4, staat ook aan de leiding in de top 25. En daarna zijn in baan 5 Jacqueline Boorman, die daar als tweede staat. En in baan 3 Mirjam van Oorden. Maar het is Monique de Haat. Monique de Haat met grote voorsprong kunnen we toch wel zeggen. Let op Jacqueline Boorman en de dames, want in baan 2 is de Kelsey Onderdijk die een beetje naar voren wordt geschoven. Maar Monique de Haat zonder enige twijfel op de tweede plaats. Monique de Haat. Maar voor die tweede plaats zijn ook wel Jacqueline Boorman of Nico van Dorp. Nee, dat wordt Jacqueline Boorman. Als eerste is het Monique de Haat, 1 minuut 3 seconden 93 honderdste. Nico van Dorp trekt op verder aan in de tijd van 1 minuut 4 seconden 8 honderdste.